Hey Sally. Je krijgt big zoen. Hey. Hallo. Hoe zal ik hem nemen? Ik zit te denken aan een wierd. Omdat Sam mijn eerste Friese hinderjet die ik echt gereden heb voor de wedstrijden. Maar ik vind Sorrow of zo ik wel leuk. Hey Sally. Hey. Hey. Ja, dat is Bjarni. Wie is die Rietse Marieke erbij? Dat is Spidey. Dat is hem! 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 Tja, Sally die is net te dichtbij. Sally is soort van, wat met dat bij mijn baby? Dat is hem! Dat is hem! Oh. Nou kan het goed zijn. Dit is hem. Nee, jij ruimt blijven. Hé, straks wordt Sally boos. Hé. Goed zo. Sandman? Zet meer. We zal ik een namen op bedenken, hè? Ja. Niet met water. Dat is wel stil. Vulkaan. Hij moet wat drinken. Dacht hij ja? Ja. Onder. Bij de kom? Hetzelfde als bij een kool. Dus bij de kom. En hoe is het wel? Waarom? Hierin? In de kroon daar? Bij de fiets hing het aan. Bij de fiets. Nee, dat ken net helemaal. Dat was Sally. Sally zei het, nee, daar blijven. Hij kan het praten. Oh. Hey Bjarni. Bjarni is krijgt even loswest, want Mathilde is hier west. En we hier een rijntje mooi. Die is haast wel uitzwetten, dus ik dacht dat het dekka weer houden. En uniek heb ik even buitendien. Daar ren ik zo even heen. En oh. Gezellig. Oh. Ik ken nog steeds geen namen.
Ik ben er echt nog even om nooit denken. En hier zal ik de poep nog even uithalen. Sorry. Joeke. Denk er maar om, Sally is boos op die. Ik hier de poep uit de trailer halen. Daar hebben de ponies. En hier is de koningin. Hey. Ze vindt het net leuk dat ze alleen nog in de bak is. Maar ja, dat moet ik leren, ja? Hey, dat moet toch ik leren? Ja. Jo, het is het 2 april. En juiste joen is er hier in de buurt een zwaar ongeluk gebeurd. Maar 4 man zit erin, van mijn leeftijd. En ik koos alle 4. Dus ik vond het best wel heftig dat ik dat jade. En ik denk een soort onze. En vooral alle nabestaanden. En Geertje en Oda en Rijn kon ik al die meesten wel. Het is gewoon heftig. En toen wie ik een ritje op mooitje in het bos gekregen. En toen kwam een bekendetje in. En die vertelde dat deze week Ian is overleden aan kanker. Die ik bij Geertje mij op squallen ziet. Dus ik heb het gewoon van 4 mensen gehad dat ze er net meer binnen. Dat vind ik echt wel heftig, zeg maar. Hey. Ja. Oh. En dat me steeds weer beseffen. We leven maar 1 keer. En ik ben echt zo blij dat ik een tweede kans kreeg. Hè? Ja. Ik heb er wel meer willen, heb ik daar net voor. Sorry. Ik vind het gewoon heel erg. En Uniek vindt het nog steeds net zo leuk dat ze alleen nog in de bak is. Dus ze komt steeds bij me stil. En dan rent ze weer voort. Hey Uniek. Hey. En dan gaat ze weer. Kom maar. Uniek. Uniek. Kom. Hey. Hoi. Zou nou oorkant op rennen? Twa. Ja, kom.
Kom maar. Hey. Hoi. Goed zo. Die scoot een beetje naar achter, hè? Met die wat strakker. Je ziet uit de grut. Hey. Je ziet gewoon te grut. Hey. Hey, sorry. Nee. Hey, Nick. Oké, dat is dus heel gevaarlijk wat ik deed.